We hebben het net over vernieuwing gehad. Ik zit in een nieuwe branche, in een branche die nog niet zo heel lang bestaat, minder dan 20 jaar, namelijk internethandel, webshops. Ik heb geleerd dat in 1994 Pizza Hut de eerste was, en dat claimen ze terecht, die online een business transactie tot stand bracht. Die verkochten voor de eerste keer een pizza online. Ik zelf ben in 1999 met e-commerce en e-logistic in contact gekomen. In 2000 hebben we een bedrijf opgericht en zijn we begonnen met iets wat warehousing heet. Dus we slaan goederen van onze klanten op. E-fulfillment, ook heel gemakkelijk. Je pikt uit die loods je spullen bij elkaar, doet ze in een doosje, plakt er een postzegel op en verstuurt het. Ook niet erg innovatief. En verder kunnen we nog wat andere kunstjes. We kunnen kitjes bouwen, we kunnen gebruiksaanwijzingen in alle talen toevoegen en daarmee specifieke pakketten maken. Allemaal niet moeilijk. Het enige wat we van het begin af aan kennelijk wel moeilijker deden dan anderen, was dat we niet alleen in Nederland of Europa verzonden, maar dat we ook wereldwijd pakketjes naar eindverbruikers brachten. Inmiddels zijn we uitgegroeid tot een bedrijf met 35 medewerkers. En chef was een grote geruststelling voor mij, want ik meen dat ik zeker niet de slimste van ons clubje ben. Maar ik heb wel geluk dat ik een directeur ben en die anderen buiten kunnen donderen als ze al te slim worden natuurlijk. Ik heb slimme mensen, die zijn veel slimmer dan ik, die kunnen iets, die kunnen een prestatie leveren, waar ik erg trots op ben. We hebben van onze grootste klant op een gegeven moment een schriftelijke bevestiging gekregen dat we in 3 maanden tijd 250.000 pakketten voor hen verstuurd hadden en daarin 8 fouten gemaakt hadden. Dat wil zeggen een leveringsbetrouwbaarheid van 99,996%. Dat had ik nooit gekund. Dus ik heb toch slimme red monkeys, denk ik. Nu is het internet niet, maar groeien doet het ontzettend. Dit jaar gaan we in Nederland de 15 miljard omzet online scoren. En het leuke is dat er iedere dag in Nederland 15 tot 20 webshops geboren worden. Dus nieuwe ondernemers. Het enige wat niet zo leuk is, dat de helft na de eerste 2 jaar alweer verdwenen is. En dat vind ik jammer. Wat gebeurt er met die mensen? Die beginnen met passie, vaak vanuit een hobby. Beginnen ze goederen te verkopen via een webshop die ze al of niet zelf gemaakt hebben, al of niet professioneel. Kopen een rol postzegels en pakpapier, pakken pakketjes in en sturen die naar hun klanten. Als ze dat een beetje succesvol doen, dan hebben ze eerst het schuurtje of de slaapkamer gebruikt als opslag. Vervolgens moet de auto buiten en wordt de garage ingepikt. Alleen die kan op een gegeven moment te klein worden. En dan lopen ze tegen de muur aan voor verder groeien dat eigenlijk al hun kosten veel te hoog zijn. Door hun kleinheid betalen ze de hoofdprijs qua verzendkosten. Ze hebben hoge administratiekosten. Kortom, overal worden ze te duur bediend. Dat soort mensen melden zich ooit bij mij en zeggen, wil jij mijn logistiek niet doen? Want ja, mijn garage is te klein geworden, het past niet meer, kun je me helpen? En dan vraag ik, ja, dan zeg ik natuurlijk, dat doe ik graag, maar hoeveel zendingen heb je dan? En dan zeggen ze vol trots, 10 per dag. Nou, om voor 10 zendingen mijn loods in te lopen of een pikker weg te sturen en die pakketten te gaan pikken, pakken en verzenden, dan ben ik veel te duur. Dan moet ik dus zeggen, ja, sorry, maar dan ben je te klein voor mij. En ja, dat doe je als ondernemer eigenlijk niet graag. Ik heb liever nieuwe klanten dan klanten de deur te wijzen en zeggen, je kan niks meer aan. Bij mij groeide het idee om te denken, als we nou al die kleine webshopjes op een of andere manier zouden kunnen groeperen tot een grote webshop, dan kan ik als logistiekerling in ieder geval wel wat mee. Voor 10 zendingen kan ik niet mijn loods inlopen, maar voor 200 wel. Dus 20 keer 10, 20 klantjes koppelen, dan kan ik logistiek door de bocht. Ik weet niet wat andere mensen daarvan denken, maar ik weet wel dat ik het alleen niet kan. Ik weet dat ik goed ben in mijn loods, ik kan zeer betrouwbaar werken, maar ik ben geen IT-specialist. Ik ben ook geen douane-specialist. Ik ben geen CEO-specialist. Ik kan geen kliks genereren op andermans website. Dus ik heb mensen nodig. Ik heb mensen nodig die van IT weten, van douane weten, van vervoer weten. Dat onderste, dat kan ik wel een beetje. En dan heb ik nog een hele hoop mensen nodig die ik nog niet eens ken. Ik denk dat er meer disciplines zijn waarvan ik op dit moment geen notie heb. En mijn vraag aan jullie is dus gewoon, wie helpt mij? Ik kan het fulfillment gedeelte van dit idee uitvoeren, maar is er iemand die zegt, ik heb
zoveel kennis van IT, ik steun die wel. Of ik steun die beginnende webshoppers wel. Of ik heb kennis van, noem maar niet factoring. Ik kan zorgen dat mensen geld overmaken naar jou. De Paypals onder ons. Nou, de uitdaging is, kom maar met tafel helpen.